Lotchies to be. Op 1 augustus jongstleden was het mijn 2-jarige YouTubeversary. Ja, want op 1 augustus 2019 publiceerde ik hier mijn allereerste video. Vorig jaar, toen ik de 50ste video maakte, heb ik een korte vlog gemaakt over hoe ik mijn video's maak. En vandaag in deze video gaan we kijken naar hoe de afgelopen 2 jaar zijn geweest. En wat voor jetset leven ik als YouTuber nu heb. Wish I had that. Ik ga jullie laten zien wat YouTube mij heeft gebracht. Behalve een burn-out. En aan het eind van de video doen we ook nog een korte Q&A. Wat heeft YouTube mij gebracht? Nou, allereerst jullie! Ruim 41.000 van jullie! Ja! En ik ken jullie natuurlijk niet allemaal persoonlijk, maar ik voel wel een band met jullie. Want allereerst laten jullie vaak veel leuke en lieve berichtjes achter hier op YouTube, op Facebook, op Instagram, op TikTok. En ik maak mijn video's altijd met jullie in mijn achterhoofd. Dus ook al heb ik de meeste van jullie natuurlijk nog nooit ontmoet, toch voel ik wel een virtuele band. Sommige van jullie heb ik wel in het echt gezien, namelijk op straat. En ik word ook nu steeds vaker aangesproken op straat. De eerste keer dat dit gebeurde was vorig jaar in de zomer van 2020. Ik ging toen met mijn beste vriendin naar het strand hier in Den Haag. En terwijl we het strand opliepen, kwamen er 2 jongens op ons af. En één zei, hey, ik ken jou. Jij maakt echt heel leuke filmpjes. En ik was een beetje overdonderd. En ja, ik weet helaas niet meer hoe hij heette. Ik weet wel dat hij uit Griekenland kwam. Dus, als jij nu kijkt, kun je dan in de reacties zetten van ja, dat was ik, dat was ik. Maar nadat dit gebeurde voelde ik me nog de hele avond een soort van rockstar. Ik dacht, wow, ik ben herkend, ik ben herkend. Oh, dat was heel raar de eerste keer. Ja, en daarna gebeurde het steeds vaker. Komen er mensen op me af die zeggen, hey, jij bent Kim, ik leer Nederlands met jou. Of buren of de PostNL pakketbezorger die naar me toe komen en zeggen, hey, ik zag jou op YouTube of ik zag jou op TikTok. Ik wist niet dat jij dat deed. Als je me op straat ziet, spreek me gerust aan. Ik vind het altijd leuk om een praatje te maken om te weten te komen wie dus mijn studenten zijn. Nou, wat nog meer? 2 jaar geleden, toen ik begon, was het eigenlijk een beetje als hobby naast mijn normale werk. En dat was voornamelijk privéles geven aan expats. Nederlands, natuurlijk. Maar nu, sinds ruim een half jaar, ben ik gestopt met lesgeven en maak ik alleen nog online content. Dus dat zijn deze video's. En daarnaast ook online cursussen. En soms schrijf ik teksten of maak ik podcast. En dit is fantastisch. Dit was mijn doel eigenlijk, om helemaal zelfstandig te zijn en te kunnen maken wat ik wil en wanneer ik wil. En vanaf elke plek op de wereld waar ze wifi hebben. En ja, het enige nadeel is dat ik mijn werk zo leuk vind dat ik wel een beetje te hard heb gewerkt. En dus overwerkt ben geraakt een paar maanden geleden. En op dit moment dus nog steeds rustig aan moet doen. Dat is vrij moeilijk, want als ik een video maak, kost dat gemiddeld tussen de 15 en 20 uur. Ja, tussen de 15 en 20 uur.
En misschien denk je, waarom duurt dat zo lang? Wat doe je allemaal? De video is 10 minuten of een kwartier. Het is natuurlijk niet zo dat ik naar de camera loop, op play of record druk, iets zeg, op stop druk en dat upload naar YouTube. Eerst schrijf ik een script, ik zet alles klaar, ik film de video en soms verschillende sketches met verschillende outfits en verschillende pruiken. En dan begint het monteren. Dat duurt vaak wel tussen de 5 en 10 uur. Meer 10 uur vaak. Dan maak ik een thumbnail. Dan upload ik het naar YouTube. En dan is het nog steeds niet klaar. Want dan moet ik de ondertiteling maken. Nou ja, moet niet. Ik doe dat. En een ondertiteling in het Nederlands is vaak 1,5 of 2 uur. Dan vertaal ik het naar het Engels. Vaak ook nog een half uur. Dus ja, de helft van mijn week gaat altijd al in 1 video zitten. En daarnaast maak ik dus nog lessen. En contact met jullie. En administratie. En van alles. Dus het is echt heel veel werk. Maar ja, ik ben YouTuber. Dus ik heb een YouTube jetset leven en een YouTuber inkomen. Toch? Nee, helaas niet. Misschien in de toekomst. Op dit moment nog niet. Sommige mensen denken dat je slapend rijk wordt als je YouTuber bent. Maar ja, de advertenties zelf leveren niet heel veel op dit moment. Maar hoe kom ik dan toch rond? Dat is voornamelijk door de cursussen die ik verkoop en door mijn geweldige patrons die mij maandelijks supporten. Dus dank, dank, dank. Dank, dank, dank. En op dit moment mag ik maar 2 tot 3 uur per dag werken. Dus elke week moet ik kiezen, maak ik een video of maak ik een online les. Want ik moet de laatste lessen van de intermediate cursus nog maken. Dus op dit moment kan dat echt niet allebei. Maar eigenlijk heeft dit me ook iets gebracht. Het is nu niet leuk, maar ik leer wel nu om efficiënter te werken. Dus ik moet leren om minder tijd te besteden aan het proberen de video zo fantastisch mogelijk te maken qua effecten. Dus de inhoud moet natuurlijk van hoge kwaliteit blijven. Maar ja, alle effecten overal, als ik die eruit laat, scheelt het misschien 2 of 3 uur. Dus ik leer efficiënter te werken en ook op een duurzamere manier te werken. En als laatste heeft het me ook gebracht om te leren omgaan met negatieve comments, kritiek en hate comments. Oké, kritiek is helemaal niet erg. En ik leer ook veel van kritische punten. Soms vind ik het nog steeds moeilijk. Ja, natuurlijk. Maar het is ook waardevol. Dus dat is echt geen probleem. Maar er zijn ook hate comments. En elke YouTuber of elke persoon die dingen maakt en naar buiten brengt, op YouTube, op internet of ergens anders, die krijgt op den duur te maken met hate comments. En hate comments, dat zijn opmerkingen en reacties die niet over de inhoud gaan, maar over jou als persoon. Bijvoorbeeld, je bent lelijk, je bent dik. Bij mij, wat is jouw accent? Verschrikkelijk en achterlijk. En nou ja, dat soort dingen. En dat is niet nodig, denk ik. Ik bedoel, mijn accent is mijn accent. En als je mijn video nog niet hebt gezien over het echte Nederlandse accent en mijn accent, kijk die dan hierna. Ik zet de link in de beschrijving. Als je nog steeds denkt dat het nodig is,
ga vooral je gang. Want eigenlijk heb ik door de hate comments geleerd om dit allemaal met een korreltje zout te nemen. En soms maakt het me ook serieus aan het lachen. Dus, maar hou in je achterhoofd, als je hate comments plaatst onder whatever, welke video of content dan ook, weet dat jouw woorden wel consequenties hebben voor de maker. En ik kan er nu om lachen, maar sommige mensen, die doe je echt pijn. Ja, als laatste, voordat ik deze video ging maken, heb ik op Facebook, Instagram, YouTube, overal aangekondigd dat ik ook nog een korte Q&A zou doen. En dank jullie wel voor alle vragen. Ik ga er nu nog een paar beantwoorden. Maar eigenlijk alleen degene die over YouTube gaan of over video's maken. En ik zal later een korte video maken en die op Facebook en Instagram zetten, waarin ik de meer persoonlijke vragen beantwoord. Of de vragen over hoe je Nederlands kan leren. Meerdere van jullie hebben mij gevraagd waarom ik ben begonnen met mijn YouTube kanaal. Eerste instantie was het voor de grap. Ik zag dat mijn studenten vaak dezelfde soort fouten maakten. En ik dacht, laat ik korte video's maken over deze foutjes. En die op YouTube zetten. En dan de link sturen naar mijn studenten. Om te laten zien, oké, als je het nog een keer wilt leren of herhalen, kijk mijn video. De tweede vraag, hoe nerveus was ik toen ik mijn eerste video uploadde en mijn eerste comments kreeg? Ja, ik was super nerveus, want het is echt, je bent zo kwetsbaar als je jezelf filmt en op het internet zet. En in het begin is het zo verschrikkelijk om naar jezelf te kijken en je stem te horen. En ja, ik vond het vrij ongemakkelijk. De eerste comments kwamen gelukkig van vrienden. Maar de eerste comments van vreemden, ja, ook wel eng. Ik kreeg ook vrij snel de eerste kritische opmerking. En oh mijn god, dat raakte me tot diep in mijn hart. Maar daar ben ik nu dus in gegroeid. Maar ik ben elke keer nog steeds een beetje nerveus als ik weer een nieuwe video upload. Als ik geen Nederlands zou geven, wat zou dan mijn droombaan zijn? Vroeger, toen ik klein was, wilde ik bakker of acrobaat worden. Oké. Op dit moment is er niets anders wat ik wil doen. Ik heb een tijd lang in de wetenschap willen werken. Na mijn masteropleiding ben ik begonnen in een project als PhD, als promovendus. Na 3 jaar struggelen met een burn-out, thema in mijn leven, ben ik gestopt. En toen dus begonnen met lesgeven. En nu, op dit moment, zie ik mezelf eigenlijk echt niets anders doen. Dus geen idee. En de laatste vraag. Hoe kom ik op ideeën voor mijn video's? Ja, de inspiratie komt van jullie. Wat ik al zei, voor de eerste video's kwam mijn inspiratie van mijn studenten. En daarna wilde ik video's maken, voornamelijk over grammatica. En meestal komen de ideeën ook vanzelf. En word ik echt soms achtervolgd door weer een idee en weer een idee. En in mijn slaap krijg ik ideeën. En dat is goed, want zo kan ik nog heel lang vooruit. Oh ja, ik heb trouwens een paar maanden geleden een fles champagne gekocht. En die ligt al heel lang in de koelkast.
Deze fles gaat pas open als ik 50.000 volgers heb. En 2 jaar geleden had ik niet verwacht dat ik ooit dit nummer zou kunnen halen. Ik moet het natuurlijk nog halen. In elk geval had ik 2 jaar geleden echt nooit verwacht dat ik zo ver zou komen. En dus mijn fulltime business kon maken van dit, van mijn hobby. En dat is allemaal dankzij jullie. Dus ik wil jullie echt hiervoor bedanken. En ik ben eigenlijk wel benieuwd hoe lang jullie mij al volgen. Dus kun je dat in de reacties zetten. Ik hoop dat jullie nog lang blijven hangen om nog meer Nederlands met mij te leren. En ik wens jullie allemaal weer een fantastische dag. Tot in de volgende video.